Pietje Vogel en Schrobberbeek. Ze zijn hier geweest verleden week. Ik was blij dat ik ze nog eens zag, want we hadden elkaar niet veel meer gezien het laatste jaar. En ze kwamen vragen dat ik mee terug ging zingen. Het is nog kerstmis. En ik was blij dat ik ze nog eens zag. Ik zag Heren terug gaan zingen, like vorig jaar. Oh, dat was een schone kerstmis. Zie eens, ik had al een ster gemaakt voor mee te pakken. Want als je een schoon ster hebt, dan geven de mensen meer. Dat wist ik, zeg. Nou zijn ze met tweeën gaan zingen. Ik zei niet mee. Het ging niet. Zo'n kerstmis, like vorig jaar. Oh, dat was een schone kerstmis. Weet jij wie dat wel toen gezien hebben? Wel hebben toen Jozef en Maria gezien en het kindje Jezus. Op de hei in een voorwagen. Oh, ik weet nog goed. De week voor kerstmis. Toen zaten we wel bij Pauline Pap. In het Ziemerminneke. En er zaten veel mensen. En die waren allemaal aan het zingen. En ja, Pietje Vogel, die zingt heel geer, maar Pietje Vogel kan goed zingen, ze. Maar Pietje Vogel, die zingt alleen maar voor liedjes. En wie kan dat niet geren? En de mensen die worden maar ontlachen en ze worden allemaal maar ontklappen van de zwette madame. En van de lichtjes. En van de afgezette pastoor. Ze zeggen dat dat een duivel is. Pietje Vogel, hij was niet bang, zei hem. Pietje Vogel stoeft altijd dat hem niet bang is. En hij zei, bij de afgezette pastoor, als die kon doen wat dat de mensen zeiden, dan ging Pietje Vogel tot direct bijwonen, zei hem. We kregen niks meer van Pauline, want we hadden geen geld. En we hadden nog veel schuld. En ze zei dat ze alleen nog iets wilde geven als we alles betelden. Maar we hadden niks. Toen hadden we wel toch een beetje chance, want Schrobberbeek die kwam binnen. Dat is een bedelaar. En die kan zo met zijn ogen draaien. Dat de mensen alleen nog het wit zien. En dan denken ze dat hij op de grond gevallen, dat hem stoppen krijgt of zo. En dan geven ze rapiet en dan draaien die zijn ogen terug. Goed, die had nog genoeg verdiend voor 3 genevers. Die hebben we gehad. Voor een gooi. En op den duur worden de mensen allemaal weg. En toen zaten we er nog alleen en we waren juist nog om te zeggen, oh, dat zou toch plezant zijn. Als we geld genoeg hadden voor Genever te kopen. En Pauline, die had zo al een paar keren de venster geloerd. Zo. En in één keer zei hij, mannen, maar nou moet je eens komen zien, zei, dat heb ik hier nog nooit gezien. En daar kwam een voorwagen. En toen even, daar liep een nave vent. En voor het venster zou wel een jonge vrouw zitten. En die voorwagen die stopte. En die vent die kwam binnen en die vroeg dat we niks hadden, maar Pauline had dan een beetje gegeven. En toen vertrok hij terug en hij zei dat we bedankt worden en merci. Maar dat was zoiets heel raar zo. We voelden ons niet goed meer toen. En als die weg was, dan zei we, oh, maar dat is nou precies Sint-Jozef die hier binnenkwam. En zo van die kwam het dander. En in één keer zeg ik, man, maar als we nou eens 3 koningen gaan zingen. Want ik wist dat Louis van de Mastbossen, die gaat alleen. En watgeen dat die verdient, dan kan die een ment van leven. En we zeiden, oh ja, dat gaan we dat doen. En we hadden afgesproken dat Pietje Vogel ging zingen. Want dat kan ik niet zeggen. Maar ik zou de ster maken. Hè. En dan heb ik zo die ster gemaakt toen. Hè. En Schrobberbeek die moest alleen maar met zijn ogen draaien. Dat we geld kregen. En mijn kerstmis zijn wel vertrokken. En het sneeuwde. Dat heb ik nooit gezien. Zo'n pak sneeuw. Hoewel we worden chic. Want mijn sterren van de sneeuw blonk die like de echte ster. En Pietje Vogel, dat was een zwette koning. Met een blinkende kroon.
En Schrobberbeek die had een witte blouse met ruwe klavertjes. En we hebben veel rondgehaald. Heel veel rondgehaald. We hadden brood, een peperkoek en een hespenknoop. En kees. Echt een Hollandse kees, dat hadden we nog nooit gegeten. Hebben we nog nooit gezien. En we worden content. Geld. Geld dat we wel hadden. Weet je al hoeveel we wel hadden? 12 frank. Oh, allemaal voor Geneve te kopen. Pauline zou content zijn. En wat dat er toen gebeurd is, dat weten we wel niet. Want wij worden onze weg kwijt. Door al die sneeuw zagen we wel niks meer. Niks. En dat was partij. Een weg waar dat wel al 100 keren opgegaan worden. Met ons ogen toe konden we die weg. En we wisten niet wat dat we waren. En we hadden schrik. Pietje Vogel zei van nu, maar ja, Pietje Vogel zei altijd dat hem geen bang heeft. Maar in één keer zaten we alle drie op ons knieën te bidden. En als we ons ogen open deden, stond daar in één keer voor ons een voorwagen. En we willen zeggen, ja, we moeten wel daar de weg om vragen, want dat is het enige dat hij is. Misschien weet hij dat wel. En we gingen binnen. En als ze die deur opende, dan was er een licht. Een licht. Dat heb ik nog nooit gezien. Nog nooit. Want was er koud binnen. Heel koud. En in de hoek, daar zat Jozef. Want zo noem ik die, hè, Jozef. En dat jong meisje. En een kindje. Een klein kindje. En die Jozef, die vroeg aan ons, de gelden daar niks voor ons te geven. Maar we beginnen zo wel, nu. We zijn zelfs zo arm, we willen hem niks. En in één keer gaf Pietje Vogel een stuk spek. En Schrobberbeek, die gaf een stuk brood. En zo willen alles weggegeven. Alles. Alles wat dat we bij hier gebedeld hadden. Dat hebben we wel weggegeven. We verstaan dat niet. We verstaan dat nou nog altijd niet. En als we terug buiten kwamen, dan stonden we voor het Siemerminneke. We stonden vlakbij het Siemerminneke. En wij wisten dat niet. Maar wij waren content. We hadden niks meer. Maar wij waren content. Nou weet ik wat dat was. En wie dat die mensen waren. Dat was Jozef. En dat was Maria. En dat was het kindje Jezus. We hebben toen de heilige familie gezien. Maar alle mensen lachen mij daarmee uit. Straks is de burgemeester nog hier geweest. Met de koster. En die zei dat ik zo onnozel niet meer moest doen. Dat ik de mensen bang maakte. Daar is toch niks verkeerd aan. Als je wilt tegen alle mensen vertellen van God. Dat is toch niet verkeerd. En als hem Pietje Vogel en Schrobberbeek alleen voor zingen. Want ze wilden mijn ster meepakken, maar dat kan toch niet. Want ze wilden niks meer geven aan de arme mensen. En we kunnen toch niet gaan zingen met de ster waar dat wel de heilige familie mee gezien hebben. Dat kon ik toch niet doen. Dat kon ik toch niet. Nou, zijn ze alleen gaan zingen. Het is vroeg donker en met deze dagen. Oh, morgen is het kerstmis. Ik zal per tang nog eens een keer mee gaan zingen, zijn ze. Maar ja, ik kan niet goed mee op de voet. Het gaat niet goed meer, man. Hoe zou het ermee zijn? Zou ze veel rondgehuild hebben? Zou ze toch nog eens scheren zien? Mijn maten. Hoorde jij dat mij ook? Ik hoorde precies iemand roepen. Manneke, wat kon jij doen? Zet jij hier terug met die voerwagen? Kon jij mij halen? Moet ik mee? Dat kan ik niet.
mijn schapen en mijn honden. Mogen die mee? Mogen die mee naar de... Nou, dan kom ik, meen ik. Ik kom, ik kom.